Impuls 8. Komt op? Nee, 84,5. Gefeliciteerd.
Oké, we hebben gekeken naar nummer 17, Jinte RS. Een paard met een mooi model en die de gehele proef een goede houding laat zien. Alleen de kracht en draagkracht en een stukje zweefmoment in draf, in galop, ja, dat is beperkt. De stap is actief, zou even wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. Ook wat meer ruimte daarin, die staat er wel een beetje kort in. De draf is een hoog ritme, wel een goede houding, maar met vooruit ook moeite. En tikt hier ook veel aan in de ijzers. De galop ook weer wel een houding, maar erg gehaast, weinig zweefmoment. Hele verrichting, constante houding, maar mist in alles nog de souplesse en de draagkracht. We zijn tot de volgende cijfers gekomen, de stap 6, draf 6, galop 6, houding, dat vinden we toch nog een 7. De souplesse 6, het schakelen 6,5, impulsroute 6,5 is 69.
We hebben gekeken naar de van de Ligue-Generaal. Wat erg jeugdig aandoet. Geeft wel een actieve kunnen. Draf. Laat hij wel souplesse zien. Maar zou bij de verruiming wat meer opwaarts komen zijn. Actief. Naar voren in de houding vaak van overduidt. De gelopen in het volgende ritme is dan wel lekker lichtvoetig, maar ook hier weer zou hij meer opwaarts mogen lopen. Spreekt wel weer gemakkelijk aan en heeft ook wel voldoende ruimte erin. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, draffen 7, klop 6,5, houding in balans 6,5. Souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, komt op 75 punten. Dan gaan we nu naar nummer 15, dan van Serena, Okma. Zo gaan wij het gestaan.
Goed, we hebben gekeken naar nummer 15. Gianna van Sineda. Merk met veel uitstraling, mooi front. Ja, die ook zeer gretig is in de bewegingen. Ja, vooral ook actief is in alles. En de stap. Veel buiging in het achterbeen, maar je zou daarin in alles wat meer lichaamsgebruik mogen hebben wat buigen. De draf, veel houding, hij heeft momenten dan stijgt hij erop. Met een sterk achterbeengebruik, veel buiging, veel techniek in de benen, maar soms wat hoger tempo en wat hectisch in de manier van lopen. De galop is wat gehaast, zo achter wat meer ondermogen trainen, meer rust uitstralen, hij is wel weer opwaarts in de galop. We zijn tot de volgende cijfers gekomen, de stappen 6,5, de draven 7,5, de galoppen 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen vinden we heel goed van hem, met name het achterbeen gebruiken 7,5, impuls 7,5, 78 punten.
We hebben gekeken naar Iske van der Klei. Mooie merrie, een mooi front. Loopt in een heel mooi tempo door de baan. De stap is heel actief, overtuigend. Met ruimte, maar zou wel wat meer overstap mogen hebben, maar komt wel vanuit de schouder. De draf, een goede houding, kan in een mooi rustig gedragen draf ook weer heel mooi verruimen. Heeft een beheerstempo met een mooi schakelvermogen. De galop, veel sprong en balans. Zo bij de linkergalop wat meer opwaarts mogen. De rechtergalop gaat er wat makkelijker af, wat hoger in de houding, wat meer houding. Goede sprong, goede balans en een juist tempo wat erbij past. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, draf 7,5, galop 7,5, houding 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls, en dat heeft dus te maken, tempo, houding, stukje gedragenheid, en 8, komt op 82 punten.
Ja, we hebben gekeken naar de merrie Ilsa. Een actief beeld geeft hij. Blijft ook steeds mooi bovenin. Blijft steeds in een soort oprichtingshouding lopen. De stap is actief in het begin nog wat zoekende. Ook naar de balans. Later aan de betere balans, betere tact en regelmaat. De draf. In het begin even wat moeite met de balans in de wellingen. Maar heeft ruim voldoende manieren. Veel schoudervrijheid. Kan ook goed verruimen, maar mist daarin nog een beetje kracht. En tikt dan nog wat veel aan in de ijzers. Maar blijft wel meer opwaarts in houding. En dat heeft hij ook in de galop. Veel ruimte, blijft opwaarts, maar loopt een klein beetje uit elkaar. Wordt wat langer in het middenstuk. En zou dan iets meer gedragen mogen. We zijn gekomen tot de volgende cijfers. 6,5 voor de stap. 7,5 voor de draf. 7 voor de galop. 7,5 voor houding en balans. 6,5 voor de souplesse. 7 voor het schakelen, 7 voor de impuls en komen op een eindtotaal van 77,5.
Ja, oké. Ja hoor, dat kan.
Oké, we hebben gekeken naar nummer 11. Minke Ditske van de Hazenakker. Toch? Ja. Een sympathieke vertoning door de hele proef heen. Hij draaft gemakkelijk. De houding, daar heeft hij nog een beetje moeite mee. De ene keer zakt hij wat door, de andere keer is hij weer attent. En in totaliteit, een paard moet eigenlijk nog groeien in kracht. De stal, dat was eerst wat zoekende, maar later werd hij toch wel zuiver, maar wel erg afgepast. En dan zou hij wat resoluter moeten gaan stappen. De draf heeft een houding van het in balans zijn en ook een mooi daarbij passend tempo. Die dus ook wel een beetje die cadans geeft, het beeld geven van het gemakkelijke, met een actief achterbeen, met buiging erin. Maar de verruimingen, daar heeft hij wat moeite mee. De galop spreekt heel gemakkelijk aan en straalt hier heel veel rust uit. Hij hoeft niet hard te gaan, hij heeft één tempo, hij heeft één ritme. Zowel de linker als de rechtergalop zou daarin nog wel wat meer oprichting mogen hebben. Maar de rust en die uitstraalt van de galop en de gemakkelijkheid, ja, dat sprak ons wel aan. We gaan naar de volgende cijfers. We hebben een 6 voor de stap. 7,5 voor de draf, 7,5 voor de galop, 7,5 voor de houding in balans, 6,5 voor de souplesse, 7,5 voor het schakelen, 7 voor de impuls, geeft een eindtotaal van 78 punten. Gefeliciteerd. Goed, dit was het laatste voor van het jaar, de laatste IBOP. Deelnemers bedankt. Ze zeggen, goede reis naar huis en prettige feestdagen. En tot de heksenkeuring. Jo.